Hier heb ik de Orbi Pro Mini, ofwel de SSK30. En in deze video geef je een korte introductie van dit platform, met daarbij de mogelijkheden die deze oplossing biedt. Orbi SSK30 is een zakelijk wifi mesh systeem, gebaseerd op wifi 6, bestaande uit een router en een satelliet. Buiten deze bundel bestaan er ook routerkits met 2 of 3 extra satellieten. Wil je meer extra satellieten, dan zijn deze ook los verkrijgbaar. Het is ook mogelijk om alleen de router te kopen. Aan een router kan je tot maximaal 4 satellieten toevoegen. Wifi gedeelte bestaat uit een 2,4 GHz en een 5 GHz radio. Op 2,4 GHz heb je maximaal 600 megabit throughput en op 5 GHz heb je maximaal 1200 megabit throughput. Dit Orbi systeem beschikt over een shared wireless backhaul met daarnaast de mogelijkheid om de satellieten ook per draad aan te sluiten. Installatie en beheer kan vanuit de webinterface vanuit de router of via Netgear Insight, waarvan het eerste jaar gratis is, en heb je ook app-gebaseerde management. Overigens kan je via Netgear Insight Orbi Pro ook remote beheren. Met welke methode je je Orbi Pro wilt beheren staat helemaal vrij en de keuze ligt helemaal bij jou. Bij de ontwikkeling van deze Orbi Pro is sterk rekening gehouden met de zakelijke thuisgebruiker. Door het segmenteren in VLAN's van een zakelijk en een privé-netwerk creëert de Orbi Pro Mini standaard een veilige werkomgeving. De Orbi Pro Mini heeft hiervoor 4 van elkaar afgeschermde VLAN's. Hierdoor kan het netwerkverkeer van het privé-netwerk nooit op het zakelijk gedeelte terechtkomen. Door de scheiding van het verkeer zakelijk en privé kan het wifi-gedeelte in de router van de provider gewoon uitgezet worden en dat geeft weer minder interferentie. Het bedrijf zelf kan via Netgear Insight alle Orbi Mini-locaties remote beheren via één centrale console. Bij gebruik van Insight kan je abonnementen afsluiten voor contentfiltering. Ook deze contentfiltering kan centraal beheerd worden. En zo deelt de Orbi Pro Mini de veiligheid van de thuiswerkplek naar een nog hoger en professioneler niveau. Hoe ziet de Orbi Pro Mini eruit? Op de achterkant van de router bevindt zich 1 WAN-poort en 3 LAN-poorten. Deze poorten zijn allen 1 gigabit. Op de achterkant van de satelliet zien we 4 keer een 1 gigabit WAN-aansluiting. De voorkant van deze satelliet en deze router zien er hetzelfde uit. Aan de voorkant zie je een statusled. Meegeleverd buiten de voeding en de netwerkkabel zijn muurbeugels. In de muurbeugels zitten 2 schroefgaten aan de muur. En met 2 bijgeleverde schroefjes kan je de Orbi hierop monteren en dan kan je de Orbi keurig netjes aan de muur bevestigen. Hoe doe je de basisinstallatie van deze Orbi Pro Mini? Bij een Orbi kit zijn de router en de satelliet default vanuit de doos gesynchroniseerd. Ik ga je nu laten zien hoe je met de app deze Orbi Pro kan installeren. Ik heb de locatie van tevoren aangemaakt en we starten nu de Insight app. Ik ga naar het bedrijf. Om de hardware toe te voegen klik ik op de plus. Scan de barcode. Ik kies de locatie. Hiermee voeg ik de Orbi toe. Ik zie inmiddels dat de Orbi connected is. En vervolgens kan ik de Orbi inklikken. Zegt hij Setup Pending. Tap OK. Complete de Orbi Pro setup. Kies hem als router. Next. Vervolgens kan ik een SSD opgeven. Ik laat even de default staan. En ik kan een wachtwoord opgeven. Klik op Next. Die geeft aan Setup in Progress. En nu moet ik ongeveer 2 minuten wachten totdat de setup klaar is. De Orbi is nu gebruiksklaar en kan eventueel de rest van de instellingen gaan doen. Ik zal jullie ook nog even kort demonstreren hoe je in Insight Pro een Orbi Pro remote kunt beheren. Ik selecteer het bedrijf waar de Orbi staat. Vervolgens ga ik naar de locatie.
En hier zie ik mijn Orbi. Kijk ik bij Devices. Dan kan ik nog even de naam van de Orbi veranderen. Want het is altijd praktisch om te weten welke Orbi bij wie staat. En als het in de naam tevoorschijn komt, is dat alleen maar duidelijker. Ik druk op het potlood. Ik typ een naam in. Ik druk op het vinkje. Om de zakelijke SSID verder in te stellen, ga ik naar Wireless, naar Settings. Hier zie ik gelijk de 4 SSID's, waarvan slechts VLAN 1 enabled is. VLAN 20 is de zakelijke SSID en ik ga hem nu activeren. Ik klik op Edit. Ik klik op Enable. Ik geef de SSID een logische naam, Netgear in dit geval. Ik stel de security in. Ik sta op WPA 2. Geef een wachtwoord in. En vervolgens kies ik voor het VLAN profiel, Employee. En ik klik op Save. Insight zal nu de gegevens pushen naar de Orbi. En heb ik meerdere Orbi Pro's bij andere thuiswerkende werknemers staan, dan kan ik via dit console de rest van de Orbi's ook instellen en onderhouden. Tot zover deze demo. Zoek naar een iets uitgebreidere uitleg over onze Orbi Pro mini systemen? Klik dan even op deze video. Geïnteresseerd in meer technische achtergronden? Kijk dan ook eens naar onze Netgear tips en tricks video op dit kanaal. Voor nu, bedankt voor je interesse. Heb je iets in deze video gehad? Geef hem dan even een like.